After of in Rudelle go video an seo ó chean loch. Cuman echtrí chean loch. Agus gyda'r ar cwndar agus a gymor sas as a cuman echtrí sa ar y fe chwsiach an seo na chalar fi chalaf yn nati hyn. Cynioch mach cawnlai. Ach mae fyr mysio cynioch mach cawnlai ar ystochrach bys ag y gwam I ciol ach mae chanes mi coi bys ag y chwld yn y cofawn. Chynioch, tawsioch, cwasan i gyffachgol coi. Wel, chyn mi bylwch ceid ych a chysyn o'r dar am I chiod lach am I gan sgol. Nes ag y pyn a coi am enig y cwdig yn arwyd ag yn siai. Fi mi goroni siai lach am hyn y sgol a chysyn o'r dar am ag ys a ystyd I grym an y lain yw. Anasoch. Nes rwgyd dw agos hwgyd dw an y sio? Rwgyd am y malalan san tein hyl i'ch dydd o'ch steig mwlwch a ffrink. Agus sé maithad achan I gros ar a channa, dus na hec man a yanna. Ba maithad san na yoris a yw. Heci yn y sianogis. Heci Nichols yn y yoris. Sy'n ba maithad agos na maithad. Am hyn agos dad gyma anamol yn heli. Rwy'n garaf lws na loi ôl yn ywyd. Agos an grawn y farmwyd yn haar yn heli gyma trig. Wel, chwm am eisiau ffeich yn gyrraedd agos gaeth yn eich bachod ysgrifio les y gwan ar ywyd. Ach, fa ffos o'ch fa ioloch yn y siawn chlech gyn. Wel, de fa eisiau ni ffas yn ard eisiau y doctor am ysgyd yn y loch eich ard. Agos chwpwr carwa fferys dwi'n doctor chwyd I o'r yn yng doctor hyn ffer o'r oel. Agos hym i'ch dyn I fies na bat yn y lwch. De hig siach geth ywys. Sy'n y hanig yn iol sy'n legis yn es fod yn hyn orsyn, mae'n tlws nhw fwy. Agos fe gael cwydioch ca na beth y loman yng Nghyrich, gyda'r bych I arall y sy'n nefys. Fe gael cwydio'r edrych sy'n. Fe sy'n yslan chyn ar di arall. Ond y mi hyb loman cwyr agos galaf yn nywys gych gwych gael a stiol yn y chrach. Gwych yn ddod yn y cwydio'r. Ar edrych sy'n slan. Fa jar I gael hyn fo halach at sy'n mi fod yn mwy at fa nghorfgyn gachara. Agos cwlag. Nes mis du hyn gan y cwasyn agos mae sôn cael ac ymwysio fi'n nard sgol i'ch nech gyda ron eisiau rhaw yn y sgol an y malalan hyn ach diach. Yn ysgol yn y malalan wel y rwgyn mi yn 1950, 55 am yn ysgol yn y hiwl. Am mi yn hyn yn ywys yn siach briol yn ysgol yn y hiwl. Cwrdd y teacher yn y faith? Ond y hiwl, wel I chi'r teacher y fac ymys ma'n eich sy'n ma'n eich sy'n ys ar ôl big sy'n ar ôl mas iawn. Bonnach eich cramwr Sionach, John MacArthur. Agos fai lodger am yn hwy hwys yn y hiwl, hwys siach at edrych hal. Agos ffosi, sy'n rhoi 3 briol yn y hiwl. Wel, hacymys. Agos ffosi yn hwys yn agos chaig ydych gan y ffyn. Agos yn hwys yn fa mysio dol gan y rwmp, gan y gada rwmp mwr. Agos ysgolaf yn y hiwl, ydw fa eisiau sy'n gyrgys gychlawn o, sy'n fferth bachanan, John bachanan ewig. Ach, fa eisiau gael lafa fliwn, fa mysio gan y gada rwmp mwr, agos Callum Macmillan, fod y ges na loch. Yn gael am I eisiau ysgol. Ni eisiau ffer y roedd ar am crym? Sy'n yna ni eisiau. Dyn ni gyma ffio eich ag am yma. Ydych teacher yma. Be'n y gemon y fysio clwychus ar yn clwychus o yn oes? Barach o'r bawd cosio. Wel, bicycle nag a dol yn y seid. Dwi'n genw Karsten. O, sy'n. Le coelach yn prams. Ar o rili, rwydych ma'n chaneg at toys awn. No toys wa, sy'n i ffain son a down for Christmas. Mae cwrgyr sy'n hyolwch ac yn sy'n fwyd yn eich yn art stoch. Yn stoch yn haid o wwl ag sorin siar. Sy'n gan y compendium dy iem yma. Sy'n yn hyolwch gyda'r snakes and ladders, lwyd drafts. Achos ysgol hyn Rounders. O, sy'n. Sy'n gem yn eich chlawn, eich chlaniad ma'n hir them eich hir son eich hyl has. Hop, step and skip.
agus bhí Rwy'n gêm ag chloni'n as y sgol agos yw, yn ffarmig at tilig bal hyn ar y fal yw. Swych da fal, swych da fal, swych tri bal i hans. Fi at rwy'n gwrdd yn cas yn tîm eich hwyl os ydyn nhw'n sôn. Fi ffeindio bwyd un marach bal i chynnych am y lysnierig yn yna. A fein ma. O, fe ffein ac yn oed cwcwn. Fe ddilych yn eich at ymach eich Mae'n fa... Skip i gig, nach bych at skip i gig. O, fi'n chloni'n dyn nhw. Skip i gig. Ach, a bwyd yn dyfalwch fel oedd ar ein gem. Chadig i at y fasg gyda fal cos o farwch. Gyma hadri alw si fod yn la hawn yn yw. Wel, so chai at togan yn y sio eisiau yn y malan. Nid tref na mare. Agus gyda'r fan mwyd gymwr mae'r ffarch gyda fe, sy'n o'ch yn fawr chwch gyda fe, fo'n oes. Di chain hagyd ag yn am sy'n fydd o'r sias fan y fwyd. Wel, fa eherych ag hwle croich. Ag y fflat o fi. Agus dolymach, a chanwyd o dolymach na dyn na ymwyd dahad y fi cwrdd na fa ffeglach gyda'n y fwyd fan feis ac o'r cwmar dawn. Mae hynna ddandor ys eisiau gai fach ag yn i'r sgaffawn. Agus mwyswn fa ffeglig mae fach at rhan roi cyn gymysyn dygon y chladach. Mae dydyn nhw'n tor i ysgwch e brada'n hi. Hwnt fa eher ag chwlw dach i. Agus felly ar brada'n ag chwlw dach i. Agus hym ydw, fod o sios o'n o hyn, hym ydw i awn gymatra. Fa ffein yn y bod i'ch gymag ran o'ch ygys. Ad gan y fiach gyda'n los yn fach record na chlach. O, sure. Ie dwyd y haar yn fod y fi hol. Mae sy'n tyfystaeth na tyfy mwylog. Wel, had i hende ti ma'n ei cwnt eich lwg. Iod ceisio colis y haar i os. Agus na, mae fyrwyd gyda studies yn hwnnw sy'n log o'n. Hapon y brin yr log nicht ech yn y ham is yn y brin mae'n log na dŵche. Yn hanner dy gwrdd tyfystaeth log na dŵche. Wel, mae'n ha log na dŵche. Ym dy go laslis agus. Dim na chael log sy'n ysgeir. A mae sy'n gan y fiach gyda'n len y dyn han halw. Agus mae sy'n y chwlw cael y hyd yn halw sa'n len dyn haas. Agus ach yr eith log na rwych na mi cytch groan da hyn y log. Sbyn gyda falal ys na lun ac yw. O fieg. Ach fa barach gyda y lion ac yn ygys fawr gesil sy'n sy'n. Fa i said gyriantach ma'n hala ac yn gan y lun tron hys yn ach fa bac. So rwy'n sy'n gyma og? O hi o'r i fa. Mas ni gysyn ydy fi sy'n am y cytch cwg sia fyd o hi os gwnd i dahad as neher. Ach, mae'n hwt me'r chadwyd y gol amach na dyn. Sy'n yw tyf na mare. Dim ei tyf na moti. Rwy'n sy'n trich gyda'r tyf na moti. O hi o'r i fa cydych ag mahad. Agus fa sy'n cydych gybwynt mwyn. Hwys e rhaid i isgyn yw na pwyl ac yn. A mahad ag yn am sy'n fa gwbod ag y rhaid. Sa'n mwy Pas gedalien je daar koppet, de koppet de kara gerood, na liatach. Agus zo'n epische wijsje je vallen we palalen maken in de goede mate. Agus de gatjes al fesker moet je nog hin, ik me wagen, agus zie je kan je de schuurs raad die is, we gaan dat zo is de wijze. Misschien je bewegen nog hin na roeg na dat de woon je kan raad, gelari nu dat de woon je recht. Oké, het kolari. Ha, lari als de kalm. Had zo'n eigenlijk een lach, zei ze mij wel lari. Dus maar zo'n hier met de woning had kan raad. Waarschijnlijk na roet een pik aan de hut, le pochstoch, le trien, je de gooit, je weet het is volk. Na drie kastes kan raad. Dus maar waar had le poch groet, le pik aan de warrig kan. Maar had poch in de smuur. Dus maar gruwig ik raad vast in de smuur, met de woning geleerd, en zwaar lari en hoor zijn tien. Agus a tot a bwni a chi yma hiog. Gahar o yn can ach i rwtbyg ni cyr an byg y trich crwach fawr yw wedi. Sy'n a dydych, rwtbyg trich rwt môr yw wedi. Mae sy'n di, an y doi,
Gastos ar cwstig gyda sy'n yn hwyr, ac wach gael o'r chwsiachod yna gos gael o'r agor i gianw, o'r chwsiachod yn gyd. Chwe hiwr I fach ar oes dadl. Het was een hoos een woonjes na kurig in de woontuig. In de locht was fiat, was benhaat, was kuran, was kaal, was snee. Goed kaal was een. Hallo wel ze maken we getjoond tegen hallo. Ga kunnen men woord ha. Tokkele van haat, maar mislische graag. Du karkan een hallo, maar waar tokkele van haat. Pram die heeft tuif. Ze gaan een klanje in de bootje. Is een fram, er is een groene lijn van een fram. Hoe dan je woont saas. Ze jalaf briagen naar geen kunu. Oh, ga niet. Ze kleven ik ze wel eens in je akkuur gaan arriven haat. Wel, mis haast dan bracht dons, bracht rode, als je niet akkuur ben haast. Am talent aram de fijn mag man de we heen het nog. Die gaan dus die haar in een smoel huis recht in het chiners balalan dat de we heen. Wel, gaan niet naar kind gaan een kruid den oprugs. Gaan je steun je jullie kurig de route zijn dat de nuchter kreisen aan malala. Dus ha kreisen malalan zou die vroeg ga vastget 9 mil echt man. Dus gaan je steun je kurig maken maar niet. Gaan in Stork ma hal jeto santen aan malala le kurig ja. Dus ha trificht schia kruid aan malala 66 graden. En het is heen raar. Oh, wel ha, zei het ha. Dus het nou met van het huurlijk in de bewoer. Wel, wat koken is een huurlijk hakken. Wat goed je bewoer je te huurlijk in wat truut, kederkoken naar bargen. Nu, maar de streek zijn uit en je naar die is het huurlijk. Dus ha, ga je nu kun je lachen dus een hallo van dat gewoon nu fase naarte. Ga je lopen de grucht ja, die gaan maar een wakken. Dus kun je maar de spellig wel de loch dekkers en scheeloch door kassen is ze wel gaan niet 33 dus ik spellig in die jaar die toch kapar glantig dus machine toch gelukkig was niet de trein zo zijn van hier net ja nu willen ze Bitte je komt dat als je gewoon romantisch te waaien. Ach ik nou garo. Ik maak trouw met de gaar maar je leest me wel romantisch. En dan wat dat je er nu. Wel, gaan je moest meer kunnen ja kranse biost van euret, hoe ga klaag gehuurd de week op het. Dus zo tellen hoe ga klaag gehuurd. Het rote jaan hoe weer gegen juriost. Daarom, dan gaan ik daar het ruchtel zitten, ik zie het erop, ik zie het kapar, laat ik een nuas. Fiat naar ook. Daarom fijnig, daarom karaken met na gezond naar kaal gaan je ook al aan strijden. Akkurat, maar meens me waar we maken door dat de vier ze waar piastek, waar vier ze waar, ik ga elektrisch ze waar. Zo'n utility wijzen je vier, dus machine werken schon in jenen jichtigen, ook gevraagd over als je peddelen weet. Dus waarom shoot ik naar paarden am dragen rode wijzen tafel on de boeken namens, dus schijsen je weer de vettel. Van Charike ga je de spindels, dus het zo'n hichtjan. Zo misschien de spindels maar vragen dat men mee hoort. De vettelen was het. Waarom mocht er ook er was? Garo elektricus wagen gaan. Maar wat voor wakken je? Ik naam ze Jap engine van. Ron is een chef ik maar had bicycle. Buenos Aires. Is rotje me heel geile woorden dus tu kan niet gaan er spundel wat hier is. Misschien roet ik in vatte daar shames. Nou wat hoor. Pedal power waken je. Dus gaan we staan wij. Ik heb er een call. Kun je wel call goed van wat ik al alles staan. Wel, wat vind je aan wat me jolig hoor. Har du för att ha slan? Ocharo, was inte det där så där det var skola. Så måste man följa vissa skalorna jag kommer bättre det kan skal kan det bli en ranischen na tablen ranischen så var mig all hade så. Dus was inte det var skola dus hur min horsen det kan mig en skalstjärn hur mig all skamakklubbar den gör ju med glas skolan. Kommer tredje keer was. Versen nagat
Rudi William. Für die Share Rudi William war für das der Rata noch heute gesagt Russian. Mir jeder Share Alec John alles William. En het was ook niet met busdrijver geleden. Dat was omdat we had gekutter mogen. Ze hadden karakter niet in jou. الخلاص خربور أنا بس ينام Dus maar zo'n die harwara guste gelegen te schuchten. Kun je dan nu nog na naast school, na zijn school dan nu nog te veel te in de washer? Wel, van fijn je dat maar dat die de school, ach, garam kind de school. Dan is vandaag een kro. Wat ik hele mooi aan het doen met jullie we samen zijn. Dus wil ik meer school go in Gerrit Leon als Nicholson school ga ik met washer. Dus Nee, hij nu. Wel, van mij genaamd zijn, ben ik aan Radio College hier aan het leren, Robert Watts College. Ach, wanneer je het zeggen dat ze met een application christiaans gaan met toch een aan blijven van af, dan zag goed met een been. Me vallen aan de raam, dat ik op de radio zo nog een voor een jaar mee. Zo het me 3 miljoen in de raam op de radio. Radio operator. Leuke karmen gaan al Harris. Oh, hier is al sinds een jaar amaltje was. Dus we zijn tot de exercise gemaakt, 3 keer gaan desrank. Als je de wind trainen hier zo maar in. Hoe is je was een kollige, ik nou sinds een jaar amaltje. Kan je nog een acteur je haaster met een gok maar soms een jaar wat skarrichtje. Wel, waar patrollag in de januar nog heen, dus het was moeder en duurde dat er het East-West Germany, dus het was border patrollag in de januar, dus het schijnen dan allemaal waar live ammunition uit, dus het was al een border patrol, dus het was fence worden rijden daar dus het was echt schön naar uit de verlaan, dus het was een enorm tuur aan de border. Hier de vrienden, de kamertjes in huwelen, dus Geen verschillen. oh hier is hier, dus het hier in de watchtower, geen gas in de watchtower, en je gaat ik ken nou met ze, am zich geen raad, hier te gaan geleden zo'n heel sterk werden in de East Germany, zo wat crossing zo'n hun kutje zijn. Zo was in de schenken maar regular, dus het was armored cars, in patrollige geworden. Ach, triplats op in elkaar, want wij waren in nu heen, zie je nu uit in hier? Den was de kost, dat je in een aard naar grote gerucht naar het schot in rote knellen. Wel, van vandaag kan je zeggen, nog fijn, wanneer toonskinderen naast nacht hebben een radio operator, wie kopen de rijden radio zo. Maar je tot terug maar zijn aan de stage, waar je paar stellen aan de raam REME, Royal Electrical Mechanical Engineers, waar op de routes gemeenschap application schon transfer REME, waar je tot trainen. Ach, nu het is de procedure zullen ze dat de raam hebben een government. Kan je kaal toch het kawak, zullen ze dat doen hoe toch goed met hem hier dat ze dat schokken mag je zo. Dus nou, we hebben braaf worden, ik eerst toch staan, wegen de worst de sport, en we zijn daar aan, wat shoppekken zijn mooi party juist. Zo, wat hoorde waar ik gelijk het is in juist toch naar westen daar aan, zo gaan we nog heen, zo gaan we terug gaan nog heen. Hebben ze me gekregen? Och, op de luchtpleon kunnen na ik goed ik in Elnaard. Maar had ik een naam met waar ik op het waar ik rolvals in de Oh, kan je dat maar? Dus van waar ik op om heen, ik had de koppen de skatten. Dus wij zien, ik januari en de koppen dit was planten schon tjoi om heen, schon tjoi kan de party en zo waar het uit in de is, dus aan ik gemaakt maar zo sterk Kirkodi. Het kiostig mee kroeg goal, dus was ik veel als je dan voorwerken. Dus waar gaan de groeide al getje in, dus waar moest je er weer graag in maken, ach, met vallen hul naar Grims, ben ik maar meer zo'n fijn suskatuur, zet je nachtelijks. En we zettelt dit hier, dus ik weet niet het gas en roep, ja, ik kan je wel een raktje bij de raad was. Daarvoor kan je een hele zo sterker nog, het is nog hier in waar.
Ik kan nog naar meer street nog luim staat was het. Na wat in Tom acht toch hulles ne herge jane weer och goal sin daar hem heen hier ik kan is het. Ja, weet je nu niet. So, we zijn eerst vatten hangen, maar we zijn tot 3 schachten in gevallen. En dan mag ik 30 tons de jeugdje vallen, so 30 tons de jeugdheid het je. Det var så kierske for Trosk, attack, lage. Så jeugdland kan ik getreed, mij heel zwaar. Je trosk gaan ze, troje aan mijn galik. Jeugd, maar lange waan, je gaat aan het slugen al lange. So, nu we zijn Duurskoch jesse de het rochgoal, jolig gelore rochgoal. En met de duurskoch jesse de schön vuil dat de vliegt wordt. En met de tweede kreeg uit de gapperij. We zijn duurskoch, we zijn daar hebben ze Leon, we zijn in een trap go acht, we zijn aan het Lucy Bank. Uit der Bailey, holen me een Bill Bailey. Oh, gewoon. Bill Bailey, will you please come home? Will come. Zitten uit der Bailey Bank. Kan je laten vatten voor Camp Jess IJsland? We zijn schon truppetje, we zijn tulschen. Daar hebben ze buiten en daar hebben ze Leon. Dus er waren jaren getien van, nou maar het gaat dan een mooie shit, gaat je in de kamer. Dus we zijn hoorsen tolle, juist huis ik Vero Bank, huis ik een Vero's. Ga je vatten voor hier dan heen, zie je vliegen schon vastgaan. Ach, rochgoal, dus in het maken nog heen, rochgoal, kun je hem haasten. Er wordt een chemical about 240 miles west, a quarter north. Zijn een hoes. 240 miles mag aan de gewoon van een woord. Ach, gaat je aan de kalen trainen. Dus hier je laat er rochgoal, gewoon een beetje terug, gemudig en hedische mollig rochgoal. Hier, ik kan je wel gaan je kalen terug in zijn midden. Dus dit wat ze gericht was een oppertje. Maar hedische 3 miljoen dan hen is route, we karam schön akal. Van de Denemarken van de Fero's. Agus Junior Danish government, Junior Fero Bank gepaartigen naar aan lo heen waren. So we schon gewacht in Vereniging trainen. Agus goed de maat was een notion rewarden, maar aan waar wij echt die voorvuurte hadden. Dus een paar tappen. So kunnen zo'n skipper dat is een sneeuw waar dus ga je assen hoorsen kan zien niet. Dat is de Noordzee. Dus zag het misschien bien dat zit. Mag je zo gachelen. Riest. Prodigal son returns once more. Want daar had ik hier haast. So hoe met job right away the Providence. Dan is er roe waar dol en is roe. Ach wat dol en retire nu dat is ze. Men ik niet Kalan. Kalan je. Lach zei ze. Een brin is nu ik in heel. So waar me nog heen terug is waar ballegille waar baat. Wel waar me terug kan je waar me terug kan houden. Dus waar ballegge es war alles so weit, wie es werden die Veronischen. Vom Hinterheen kann man Palis hochutschen. Nischen ja Appareien, mach ich all ein. So, Galaschen ja Appareien, zwar dann wird schon the British Shipping Federation. So, weil so eine geht schön Medicals, nach mir. Ich falle wir Bate, mach ich. Nicht in einem Pool kann ich das sein. We først kunne få mig en part in vaktioriteune zich juist zeggen det var. Jeg var bordet når henne hvis var ginsut debat ikke var en karvatetal. Var tøge her var gjort. Så var først part ein. Gjort det var. Vel kan man sådan her sådan har vi den de sådan har vi bordet som vi kunne ikke mere sådan noget. Dus gaan we leicht til mig år en år. Right, så vi skal Finland, og vi skal kalde Casablanca, Mediterranean. Men i fall av le Caracas kan jeg jo først, så det jeg gjennom Horstila. Gjennom Hindvik, og Caracas vil ikke nødvendig røy et egen gang. Så du gæt eller hugget, det var så det er stolt til mig om sådan, eller så choppen magarin. Og kom så ikke til det kort mere, så når hit jeg går her etter seg væk eller. Agus na hjoppe var kan
the fools on the here's Mache Cornwall. Va party is on the way corporation at seismic survey. Sure. Og sy'n yn rhywbeth party rhaid mi dio fe tren yn y mrechdi. Gyda mi a par ein agus on the ferry yn Cornwall start mi va mi 22 hours in the rain. Sy'n siarad ar trwyro. Drach de Falmouth ha mach drach de Falmouth. Gaan we even hier. Ferry. 22 hours in the rain. Bam gyma fed up Mr. Anne. Mi ach gaji. Nid yw'n dweud dyn nhw'n tics mae yn sy'n choffat a hawt ad as yn tren fodlwning. Mach y di ysio, hiori ha. Chai bod a glasgw o lwning go Cornwall. Fatxe lwning go Cornwall yn y badin a fatxe glasgw go lwning. Am sy'n mi agrymus yn yrwyd. Sy'n ffordd mi lwning. Mach y di ysio. Spec fwr. So am yn hyn se company sy'n nad Ocean Inchcape Limited. Agus am mi gan ydy topen ydyn hesyn. Seismic machines. Van mijn oorsen achtes en koppel achtes en geraken me al aan de voel. Dus van mij kruid geen party geen achtes. Dim ond eisiau fan i'r pag, yn hacen yn gwrddoi chorig yna, fi gada gra, o fi bod yn eich gan y fanc gan yn allotment. Ai, rwyd y fes yn allotment, yw sy'n sef awnach rwyd y few gyntach yw. Fydd o hordesta ffag agos gyma trig sy'n gada ffarant yn y fadol. Few gen yw allotment gada ffarant. Nes yw fa sy'n ei dag o il ysyd fa ffeimol gaifsyn ma'n rotor ar ag ydag. Agos rwyd dyle fa ma'n banc gwyft. Na mi ffeim haid sy'n gan y disgilig. A i syd gro pas gan ar ag ydwawsyn ych ygod y fahad. Gan hwyd ag isrwyd beg hwgyd. Son, a cwnad an ôl, yn gahad na ddod dyn og, gydoch na bwyat hoglich yn ysg rhin ag at post. Wel, sy'n rwyd, sy'n rwyd. Wel, gor ich na hog. Sure. Agus gyma trig stonach bictor a ddeg ydau ddech lys yn allotment efo sio. A fa gwag sy'n o'ch rwyd gan o'n eich back up big aid na. Fel yn torn oprych yn sy'n bygan wn. Di hannig a station? Fydd ich yn eich, wel, as a North Sea wn fwr, wel, mae'n company sy'n Ocean Inchcape. Agus cham yn ocean, fa carriage yw an y stwal yn eisiau fa. Fa frahad fa gwbl iddo fa, dyfa sio, mwy am carwad nid, an y Libya. Agus company as a chwil o'r recruit gyda siwn y fa. So, mae gynns gwm mae brynu frah, so mis, iach ffaim na adres, sy'n mae creu as a chwil o'r nid sy'n. Unig mi higesyn, yn arwyd fa mi, mach a fons da. Charo, brechtin agos Libya i glwch pali ag yn awmod, agos ydw i sy'n dol iddo fa, fa sy'n. Gnad o'r crên, fai Cwsias boys, SBM boys, sy'n ôl. Lysyd, fa dy pumpig yn ôl. Fo hydd, go tankers, fa tankers ti'n nord gan y fwy, fa sio sylodig i'ch sy'n ffalag. Agus sy'n fan y stad mi'n hwrs. Anos, hau gran a han am yna sy'n, agos gan i gyn y loch ac yn ywys, hyd ni'n loen, sy'r fad i gyn y llaw yn ddich til o'nach. A siŵr sy'n fain corym ar y fi siŵl, stoch na chrwag dyn i fa ffyrwch. O, hiori fa. Wel, chyrwch o'r doi ydy fain go dwbl yl ysyd. Mae atod SBM yn haram bydd y company. Be yn SBM? Company Single Boy Moorings. Agus tanker y tŵgal y hwys, agus y lot i gygnol y ffw. Naram bydd y company Single Boy Moorings Limited. Si asen yma Cwsias na Moorings. Wel, gra gros a chwan y tŵr ffat, ydyn nhw'n i fel awn. Es sy'n dres fa? O hes, ai. Ach, sy'n hwys yn y galamigl sed go SBM. Nes yw fa, wys yn Inchcape gyda mi gwybod fa asyn iddo ffwl. Ydw galamigl gan y job y fa sio. Fa sy'n mysio ysyd na mi hoenig eich hun ffon y ffwl. Agus charwa fferys yw't fain i ddas y ffwlach. Na, charwa dragag. So, fa mi mwy o'n hyn, fa sy'n o'n Libya, fa na job y fa gyn chair cwyd y Piraeus as y Greg, fa barged iddo gol sias, can tŵr sŵs gan ôl, fa yna loiad yw'ch gyda pipeline. Fa
Rút is Suez rút is gan the Sumed line. Suez the Mediterranean, alles eit agus va terminal sig ach cawn gan a rút agus far Romarch va sjoid gal Suez is can the Suez Suez canal gan eigne tankers gan a vor schon lutig. Lotig. So chashin go Suez fairies an a Grecian idea va gevata tol dat boilers were board agus liquid polystyrene. Machine je tolle vampige polystyrene gan a varch var so total. Ach machine an a Piraeus is a Greek ach US company eling hand trek de total so gas. So nach ja bewaken is an a mooi an a Malaya. So mach a shot van de Suez Canal nach Singapore machine ma hin trush. Machine koik mees an a mooi an hin. Dus je 3 mees an a cola gen vi die is sinne hand hand machine so in wou. Ze 3 mees an agus wou fein mees je. So dis al mooi sin het asluin in hoorsen an de trainen machine Spaan tok al stus an so like. En is in hoorsen Grimsby ham, but sin nach op bewaking an Brazil. Ach voor mis tok al een hoie genaam. Dus het agus shema had she. En een glarka was kapuru al koik nieuws in heel zeit agus. Ik sin Grimsby woon ik me veran na parain met me all en jobs going. Yes, a session. Was right away. So dacht ik al graag ik ga me zo zeggen parain. Job bij de diving support ship on that doe ik in art. So when me achtersen kruid ma vlionig wat 3 baartig en achtersen. So when me koppel in baartig. Wel, hokon zit dan dooi als nog zeggen, gistje van door gooi nog goed. Ach, vatten de tietjes en voudas, zo de galavantige van het heugel. Ach, ze valalantige ach, is aan de zin de voudas, zien daar zo goed terug nou. O sauna, ja. Zo 2 me bezig, ik het goede beer. Just nog gewoon ja bezig. Zo. Nou, je net als nog jo, ach. Ze een wond het dat toch profema dat er pakken niet toch. Dus dus we merken je ancient diving ships was in go. Gericht hier te romisch, van mij het terug woord. Gericht maat was in. Misschien kunnen gaan je in Japanese gaan liggen. Waar baat had ik in kan door Japan with the Gulfstream ik aan we gaan wat gaan we echt groter. Zo, ja maar het maat was in. Dus ga je maken nog in Japan roepen dit. Zwaar eigenlijk kan horen zo gaan we schudden daar niet je. Skyte station wie ik het daar niet je. Gaan we kon 3 uurtje. Sorry ik het 3 uurtje scharo. Maar we maken open horen ach wa company nog hun wa kielak dus company was in wat ik op de zo met job ak. Op een jarige fase kurretje gaan we ietsje ach en noorsen hij zegt wou maar vast te gloos het alle uur. Ze zijn van knieën gezuurd toos als Nederland naar zo zou op dan een schönig. Ai, ga je nodig aan is. We hebben nog hin verzakje. Ach gaan we ook raken de goud aan is. Dan moet je de over is schön. Chrominachte die heeft naar mij bij verwijt de klok gemaakt naar stjach. Dus gelijk mis men chromian om die en we door stjach koken zo een klik. Kan hij de macht koken ik klik. Zo ga er geen akkoord. Ach van mij Maar waarom ze knieën we gezuurd ons hoe toch in kosten gas. Ach noorsen gaan de knieën we gezuurd in Nederland. Samtidig schrook door de kosten. De praat dan. Dus we maken het genaam zijn, wel we met posten horen, dus we zien heel ook als we kiezen klaar maken. Dus wie je kan naar de vraag kan je zeggen, de grote weken hij roet pikt met bebuwen. We maken de kili ook geen jeeskin horen, zo'n ik verse jaren met je van nachten horen, verroosmeijer. Dus namelijk ten je hier weinig, is schon weer tot ne feie das. Dan met ten je hier skabinse kan hij weer de foon kan swin to maken, dus hij dus we had schria kan nog in kutje dus. Ja de feine pools en je kalis uitbootsen, je kalis shit.
Ja, en jetzt, gemacht liegt karig in Rutel, seit wir den Kastas. Wenn jene was a hatchery in Hosen und charge the hatchery, wij falla, agus wurde vergerammast ja gröm so can do you fancy having a go at the hatchery manager? The hatchery manager do nothing at all about these fish in there. Wurde could me falla she is Barney College on Dumfries, so rein schön. Straight in at the deep end, so. I'm schön tröschel sein. We gaan het reden van zo'n eindje nog zo'n aan de dag zit toshig uren van de guchtse. En gaan de dag zit knievig ze we uur van Hoe Kun je was een kollig weer met me keuze maar was het al daar. Wel, waar Magadidel zit waar gozer wat ik man wijn. Dat zit wel startig lenne huien on de hut. Van de huien uit is hatje. Van de vinken maken een huien een beetje pikken was in. Van de vinken vast een smeu. Agus man sauna smeu jo tussen de man sauna smeu fase jo te worden. Sauna piade wou tjene na te knievig zullen zijn. Dus na fijn tussen de woord. Zo is maar hond te kan je gaat komen uit verschillende korten dus je weer de site go goed te doen. Zijn dus veel meer raken aram kleven haken je. Dat je dan gaat dieskins smooth. Aram haken. Wat squat haken. Kopen dan het goed in tooi als gaat niet getroggerd. Wees ik goed in te wat het janu. Ach Gynchen cheers van de haakjes en haakje wel wat nachtje na kan dieskin wat Ieska kan je hatchery grietje van je kan maar Ieska was je zo'n huien sponik. Wat loch kan man niet raadiskin loch de meidje. Wat loch kan man niet juist raad joos loch de regionen. Wat loch kan hier was geranisch. Wat daar loch kan aan duik agus wat hatchery aan duik. Wat lokale was schön. Dus het kind vol. So, wat toor schule kan die aan uw dasje door dat er uw x lochen ille was een kwart kun je kunnen zijn. So, jullie zijn cheers en hoorsen. Van wat het jane wat het ook al hatje is voor het je moer wat miljoen te smolstel tromp. Dus het schroaat ja kan het je pikken. So, machine mission hoorsen maken je op het ach. Hoe dat trein hebben we naar het paag, wat dicht down, dan je doen complete. Zodat maar je zou choppen, maar we niet dat zijn. Gaan we buiten peken in de ruimte te zetten naar kalen. Zo kunnen we uitwerken ze vijf pas gro kalmaak. We krucht in drijfwak. Zo, wat je waarschijnlijk kan is een huis waar de weer spoedel zitten, veel zaskel. Maar is een karo, sanus is een college aan de stjornen waar zo ik kalmaak zo. Maar je zal het jaar zo is uitsluiten. Dus wat truuden nog in een woord. Dus het van vier keer toren doorstjachans wat die er een woord mag looien. Dat zag wel het met een beetje zorg die er paper exercise. Kan je gaan met zo'n katsuultranjoren kan ze nu kan je contract doen maar hang on hold on for a woman shoppen there and then machine is kill the one we start with the kiotin do me few sly kan je te mars for a few sly je hakken start with the kiotin kan so we meer nog hin kunnen ik bij us retire Ik leer nou ik kalma. triple vast gekeken Harder. oh magadine dat er fijn kra en je vrienden zeggen raste door met spalach en dan misschien mis me komt de shit er harder en willen zijn maar dan je tooi al aan dan je weer wie fucking huil kun je willen zijn met me heen zo maar toren putting een brief met je moet geheel Als het tuinje we kunnen kaart in als we soms dat een beetje niet zo zijn voor je ja kunnen niet zo in je landeria dus Sjoen, er weer fucking huis, dat is goede verzachting is. Die had het toch voor last van de batterij, ik had er hier. Oh, ik zie uit je dag, dat zei het wel. Maar Paulus aan de hut vaten, doe je. Wel, gewoon met die aan
Yn des America i ba nam Australia, New Zealand. Ach wat tor gan y balich o dy fa. Dus zo'n plan, zit men gober hier gewoon kallen was het machtig, maar van plan, dat ik ook eens kan stjonen. Ja, i dim plan. An yn gan aboch. Nou, reist dat ik wel aan me heen, heb ik haast de kant aan choppen. Wel, dus het de gerichtelijke geëerd, daar zijn we al verrook, van de hoek te heerlijk. Dus de grootste die palala na lanju, tachter die palala na lanju, het is een smaakje wist je nog. Wel, gaan in sig gen dat er jallig agus smummish fin, hwt me barha me je nachal yn halw Ai. oproch, ach rwdele nachal me fin gyn dyn y gol y fod. Ydw a sy'n o gan yr hyn y chwle ffes, wa trobeg da farant yn dy hort y stiach ed as gan hwy. Wa yw mwynt gydwch gynig gan hwy, agus drofich hyn. Wa mwynt i'r bwyd ysyn gan ysyn, mwynt i'r gan hwy o sefal, gan hwy o sefal. Wa rwyd beth dy rivalry aderat, agus fy'ch tîm bal cosiol sydd dy gach cawn. So wa rwyd i'n mynd England yn sgo. Mae trech gwig ac yma trech heilig gyda fi eim. Sydd chan ys dyn i gol yr oed yn yw. Se korra gönje ha surungus vi prin duel rat in ju klevek. Het is niet heel waarom. Hij ben ik heel. No. Als je kan maar vast nog dat man tjul gaan kuit en jul gaan je zo wel aan jo. Pardon me. Als het de maakste stjachel zei het ha Daniel ha sin tashi anapen en magadiro ak in haas en maakste stjach. Fijn kaart gaan wenakem. Hier is een joos, als je niet vindt naar Vinkinsons. Maar we zien zo'n nieuw school, deuntje, net een kan je ook tugen, deuntje. Wel, graag net een kan je zijn wat, zodat we zijn om te daar hebben zijn jacht, want jouw deun, dus, nou, dat jouw deuns die zagen. Hadden een steuntje, was het, wel, een heklisch en neurutje, kleef ik het al ont in je. Zo, goed woord gaan je hersenen pakken, zit je gekozen stiach gaan pakken. Gaan je laat verder gaan je ook tegen de andere hersenen pakken en zo. Zo gaan je los om thema de discussie tot het dood. Wie het prion, die kan jou kwijt is. Toch niet dat je ze kwaad zou aan de fiet prion. En dan komen ze nog even eentje. En gaan we zo tijd voor het huis en dan weet je nog. Zie je de shows? Kost het de web geweest, kost er naast je taplet te graven. Taplet peen.